dagdel of weer eens vleg. Maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. Er doen een beer op Skiermoen zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Een vriendinne. Wist nog dat Moike Doet en Omke Willem er juist er aardig mooi onwienen om Moike Doet tocht dat Pake Grietsen een vriendinne hier? Ja, Willem, en nog een jong dingetje van jongetje 63. Hij leest het me zelfs voor u de kranten. Wat moeten wij nou doen? Tja. Pake Grietsen wit liekwols neert van deze zwargen. Jongetje 63, dat is een mooi hier. Dat kan nog wel wat wezen. Mompelt er bij hemzelf. Ha, Pake. Dag, jongen. Even een kuierke, meisje. Daar is Beer Boeloe. Ja, jongen, ja, wees mooi waar, hè? Te Gerre zitten ze even letter op een bankje te praten. Pake kan somtijds zo mooi vertellen hoe vroeger. Beer Boeloe kan er net genoeg van krijgen. Vertel nog eens wat, Pake. Hoe je het iets bedoel ik? Doet Pake nog een jongen weer? Tja, jongen, dat is een mooi skoflien vanzelfs, hè? Rustig, old zonder hierlien, ja. Jongetje 20 weer, leuk. Misschien wat later, maar dat weet ik net correct meer, hè? Maar de tijden winnen doen wel wat oors, maar rekken hier. Pake winnen doen in Indiërs, joh. En hij kwam aan de kost bij een vrede man. Wat moest Pake dan doen? Nou, ik wie een douchende beer, jongen. Nee, zoals is geen grapje, hè. Een grauwe ketting om een nek en om een poort, zodat net voortkoest. Als geen eten en alle dagen klappen. Maar wil er dan geen hier die Pake helpen, hoor? Nou, op een dag stiet er een famke te zien in mij. Mijn baas dacht dat ze honger hier en uit weer op centen. Wat meest je hier ben? Geen aan de kant. Als kunnen de woorden mijn beer net goed zien. Rapper had dat. Maar ze wie net uit op zijn hield. Enkel hier ze zelfs niet het mast rekken hier. Er weer doen een brotte jarmoed, snap je wel? Maar nee, ze zeer maar naar mij. En ze bleu in de buurt. En nachts, doet mijn baas al slepte, had ze de kaai van mijn hokstel. Kom maar hier, beer. Ik liet hij eruit. Sjoch, ik had de kaai stel. Wat een flink famke, Pake. Ja, weet jongen, hoe was hier Pake je nou net zitten, mas maar denken. Zo, en nou neem mijn jonge dame. Voelstoot ik een mooi verhaal? Nou, dan dadelijk maar lekker sliepen. En morgen maar wisselen.